Vorderaar. En we staan hier vandaag omdat er een conferentie is over wapens, de nieuwste wapentechnologie. Dus alle grote wapenhandelaren van de wereld zijn hier bij elkaar in de groot industriële club. De club voor de mensen die inderdaad aan de bovenkant het geld graaien. Nou, ze zijn hier vandaag, gaan ze rustig confereren over hoe ze nog meer mensen inderdaad kunnen uitmoorden. Daar komt het uiteindelijk op neer. Het hebben we natuurlijk van de week ook gezien wat er gebeurd is met de aanval op de boten met hulpgoederen voor Gaza. Dit zijn de mensen die dat eigenlijk mogelijk maken. Dit is echt het groot kapitaal wat graait aan wat ze geld verdient. Met mensen ombrengen inderdaad in de wapenhandel. En daarom staan we hier vandaag in ieder geval om onze protest te laten horen. Dat dit niet zomaar ongestraft voorbij gaat. Why are you killing innocent people? Is it shame to answer? Zij zijn verantwoordelijk voor de moorden die daarmee gebeuren natuurlijk. Kijk, je kan niet zeggen van ik produceer wapens, maar verder trek ik mijn handen ervan af. En kan ik het niet helpen als iemand het gaat gebruiken. Want je maakt het met het doel om het gaan te gebruiken. En niet alleen als afschrikwekkend wapen, want dan hebben we geen wapens nodig. Als niemand het zou gebruiken, dan hoeven we ook geen wapens meer te hebben. Dus het argument van je maakt wapens alleen maar om als afschrikmethode, nou dat is natuurlijk een flauwekul. Want dan, als iedereen dat zou doen, dan heb je ook geen wapens meer nodig. Dus je maakt het doelbewust met de intentie om wel inderdaad gewoon mensen te vermoorden. Daar komt het wel op neer, ja. Why are you killing innocent people? Is it time to answer? Nou, dat zijn natuurlijk toch de landen die het al het moeilijkst hebben. En zeg maar alle derde wereldlanden waar oorlogen gewoon eigenlijk tussen het rijke Westen en andere mogelijkheden gewoon vaak worden uitgevochten om olie of om andere hulpmiddelen, grondstoffen. Kijk, dat zijn de landen die het uiteindelijk het zwaarste verduren krijgen. Hier zullen ze die wapens niet zo gauw inzetten. Nee, dat doen we in de landen die wij eigenlijk aan het leger over zijn. Why are you killing innocent people? Kijk, de VVD heeft bijvoorbeeld vandaag of gisteren vragen ingediend om te zeggen dat deze demonstratie of deze picket line gewoon eigenlijk gewoon, daar komt het op neer. Hè, zo van waarom heeft de burgemeester geprobeerd om toch iets te kijken of deze conferentie wel hier moest plaatsvinden. Want het is goed voor de economie. De wapenindustrie levert wel heel veel nieuwe banen op. Ja, zo zit er aan elk dubbeltje de andere kant, zeg maar. Maar de intentie van deze mensen is gewoon geld verdienen met wapenhandel, geld verdienen met mensen uitmoorden. Daar komt het gewoon op neer. Je bent moordenaar. Why are you killing innocent people? Nie musisz przyjmować tego, czego nie chcesz.